Goedemiddag allegeren en welkom bij het programma Doch het Verdient Warp. Van harte welkom in de Westerheen. Mijn naam is Sietske. En mijn naam is Annie. Wie kon daar samen wat bastaardigs van maken? Let's get it started in here. And the bass keeps running, running, and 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 in this context, there's no disrespect, so when I bust my rhyme, you break your necks. We got 5 minutes for us to disconnect from all intellect and let the rhythm affect. You lose the inhibition, follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, girl, it's bullet we that. You wouldn't believe how we wow shit out. We burn it till it's burned out, turn it till it's turned out. Act up from northwest, east side. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. Lose control of body and soul. Don't move too fast, people just take it slow. Don't get ahead, just jump into it. Y'all hear about it? The P's will do it. Get started, get stupid. Don't worry about it, people will walk you through it step by step like an infant new kid. Inch by inch with a new solution. Transmit hits with no delusion. The feeling's irresistible and that's how we move it. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get it started, get it started, get it started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Yeah. running, running, and running, running. Come on, y'all. Let's get cool. Let's get cool. And while I get cool. Let's get cool. And while I get cool. Let's get cool. And Ja, dat zijn de bandjes van de Christelijke Basisschool de Bouwsteen. Prachtig mooi. Ik zing hier bij de talenten van Joet en die doen gewoon skillerien. Wat is die naam? Jitske. Greta. Boudien. Harm. En Harm, nou hartstikke mooi dat we hierheen komen wonen. Jitske, hoe vaak skiller je in de week? 2 keer. 2 keer. En waar doen we dat dan? Op skillerbaan in Oosterrein. En is het een beetje leuk? Ja. Doen we gewoon wedstrijden? Ja. En hoe vaak gaan we daarheen? Bijna elke week, maar net altijd. En waar gaan we dan heen op wedstrijd? Nou, bijvoorbeeld de Zeist of de Staphorst of een Houderwijk of van al dit plakken in Nederland. Dus je komt echt door heel Nederland heen? Ja, zo'n beetje wel. En ben ik al een beetje zenuwachtig voor de wedstrijd, Jitske? Nou, dat valt bij mij, maar soms wel. En hoe gaat dan de voorbereiding van zijn wedstrijd, Boudien? Gewoon goed trainen en het goede materiaal meenemen. Waarom had die skiers zulke grote wiel? Grieten. Ja, ik zou het net weten. Wist het net? Wist u het wel, Harm? Ja, wel om meer snelheid te creëren. Dus hoe groter de wiel, hoe sneller als kerst. Ja, zo'n beetje wel. En welke skiers ben je van die? Oh, die had een hele grote wiel. Ja, dat klopt. Nou, vooral je hartstikke bedankt en man natuurlijk voor dit interview. Wie komt verder naar Annie? En Jonke Annette Kamstra, de trainster van deze vrouwje. Wat is geweldig wat deze vrouw hier doet. Wat doet ze precies? Ze zijn nou aan het acro-gimmen. Ze zijn de partnerelementen ontwaan, de acro-elementen. En ja, dat zit bij de acrosport. Het lijkt wel een beetje acrobatiek. Ja, dat is het echt. Het is acrobatiek, dat is gymnastiek en ja, kunstjes, acro. Maakt ze er een prut voor oefenen, deze vrouwje? Ja, ze trainen 1 of 2 keer in de week. En de teams die erachter zitten, die doe ik mij aan de halve finale, een jongetje mij. Landelijk, dus dat gaat hartstikke goed. Ja, want ik jij inderdaad het echte talenten binnen. De naam zijn ook wel eens in de kranten. Maar wat is nou eigenlijk het heegst behelle resultaat van deze vrouwje?
al beginnen? Ja, dat bent toch deelnames van de Jullie NK's. weten Er is erbij ook nog bij? net een NK-titel bij Helle, maar misschien zit dat dit hier erin. Nou, geweldig. Leef wat hoop je. Bedankt. Een hele goede middag. Op een aflevering van het Westrijndernees. Roes Rink had juist een beetje te volle radien. Die had die ingekregen. Je volgt een politieopsporing. Een viertal bejaarde meisken. Die hadden een paar dingen gepleegd. Die hadden onder druk zitten. En die hebben wat onder drugshandel geweest in het winkelcentrum. De politie die ziet het zo nou. We vragen iedereen op om mij te gaan zieken. Want dit komt zo net goed. Zelfs Herre Bosma moest naar zijn kano's achterna in het water, want die gingen losmaken van de wal. En nu naar het waar van Juster. Hoe wie het waar van Juster nou eigenlijk? Nou, ik vond er net zo vol aan. Weinig zinnen, prutterijn. Het maakt voor mij wel wat beter, jij wordt wat tropischer. Zullen we morgen weer eens even zien? Ontmoen. Had u wel al doen? Nou jongen, dat zeg ik niet zeggen. Dit doken zou ik nog wel eens even fladderen laten willen. Nou leven, kist ze er wat in krijgen? Ik ben niet leven net. Wat is dit nou? Mag je even helpen? Want dat ik een praatje heb, dat je ook een gedrag hier van die man, dat liep ik nergens aan helpen. Ik wil die helpen, jongen. Ik gooi die de tas alleen een beetje Dank leven. u wel, dank u wel. Ja. Oh, dat vieze rekken, Ja, vies keuken. Jongen, zoals je skam je, dat Nou. is ook mooi stem, maar ja, we Ik houden weet het dat in plaats. jou er bent. Ja, wat wel Ik jou. weet dat jou er bent. Als je nog meer beeld kippen, zet ik die even voor die... Dat is de laatste. Ik heb mij weer idee, hè? We zullen het heen janken. Ik heb wat voor die jongen. Lietse piltjes en grote daden. Nee jongen, ja, die heb ik net nodig. Dat zullen wel. Heb ik een idee, man en vrouwen met wie je wordt uw soepjeelt bij Hellimatten? Ik weet wel dat Gerrit er vannacht doorsleept had. Die had wel een idee toch waar we heen matten. Zeg het maar eens Gerrit, jongen. Ik had in het plasje, hè. Kom maar mee. Oké. Follow the leader. Nou, maar eens wel even aan de kant gaan met die brik. Wat voor paar... Nou jongen, wat maakt die aan? Wat is een door de boord, ja? Dat is een arbeidersmandje. Dat zou wel zijn. Arbeidersmandje? Zie je €2. 12. Ja, hij heeft eerst mee, €4. Wat zijn die in vooral hier? Ik heb wel meer, hè? €2. Nou, dat is goed. €12. Mooi. Ja. Ja, niet daarom komt. Niet daarom komt. Het patiënt die gered de boord die daarom komt, dat is een rieke schemel, jongen. Die kan wel 2 tientjes, ja. Ja, jongen, ik ken die man, hadden nooit slag die hier, man. Hebben we echt nog wat piltjes leven? Ik hou er al rekening mee. Oh, ja. Ja, maar niet maar naar de volle haast. Ik zie hier bij onze Westereen de skaters. En ik ben een hele stoere man. Wat is die naam, hè? Siebrand. En wij komen deze prachtige attributen bij. Nou, Arie en zijn paken die hadden wat maken. En nou ja, voor de rest van Jacob, die had het redding gebouwd. Ja, voor de rest hadden we het hout gekregen van Woudstra.
Nou, hartstikke mooi. Hey, en waar oefen je normaal gesproken altijd? Nou, meest niet veel woorden en nog zo'n ben ik wel heel oud. Helemaal heel oud? Hoe komen we daar dan? Nou, op een fiets of in de trein. Op een fiets naar Ljout? Dat is een mooi tripje. Ja, op zich wel. Hey, ben er ook wedstrijden van skateboarders? Jawel. En dus was mij? Nee, dat niet. Dat net. Was dat wel graag? Ja, misschien later. Later als groot best. Ja. Nou man, hartstikke bedankt. Je maakt me mooi even verder skuren en wij komen verder met het programma. Jongen. Zo maat. Kom hier eens even. Wat een stel Helries, wat mag het jaren? Ja, wie ben de Westreinder Bastards. En ligt er nergens naar? Nou, ik ben dus twaalf jeugd en wie wil er al wat van meidje op in oude dag? Je moet in Bruggeland komen. Nee, wie ziet je eigenlijk een plakje om al iets soepje te bestellen, want we hebben van de morgen wat bereid incasseerd en dat boven nou even een soepje van bestellen. En kun je in Bruggeland net? Jongen, je jemt er net hoor. Nee, je bent vroeger al je kroegen en daarom ben we hier maar even naar het centrum toe. Nou, vooruit, Jelma, kom hier eens even. Neem een bestelling maar op, vooruit. Zo, dat is een gered. We hebben een heerlijke grote bestelling. Ze maar net met dubbele pennen schreeuwen gaat nou, hè? Mooi, hè? Hier, dit woont nu de Westreind die met dubbele pennen schreeuwen. Maar stop rekken niet. Zeg die dubbele punt op, denk. Het is net Leon hoor. Heren. Maar gauw naar je soep daar, meisje. Ik rijd onderwiels verder naar de Orenbastard, alias Gerrit Fitness. Deze man staat in het dorp bekend als de persoon die alles weet over fitnessapparatuur. En die kan ik heel goed masseren. Maar we kwamen erachter dat er een oortalent had. Want hij kan jongen als een kliester. Hoe je dat zo kwam? De laatste per jaar is dit mijn hobby geworden. Wat Friese feesten schrouwen. En uit de gein hier een carnavalsnoemer maken. En dat is een week of 8 lien is het uitgebracht. En dat is redelijk volle draait. Dus, en toen kwamen ze bij mij vorige week pas. Van was ik even een feesten schrouwen over de Westreind. En toen zijn ze van, dat is allemaal klein, dat kerst u wel. Nou goed, wie ben er voor zitten hier en wie had het vastgemaakt over de Westreind. En de slager, wie ben het hier Grutskop. Ik zou zeggen succes. Ja, weg een spandoek. Test. Kom mij de trein, op rond van de Westreind. Jongen, waarom in het lier, dat mag het dus bij vlieg. Ik kom mij de trein, op rond van de Westreind. Jongen, waarom in het lier, dat mag het dus bij vlieg. We rennen in het wagen, en zie je wat herkenning. De winkel van Abrugel, dat is nou uw bestemming. De Ria en BC, en mag het wel je kleer. De garage van Peperdo, die joggen jou nog sneer. Dan komt je al wat fruit, krijg je net pap en Ali. Kijk je dus de Rietse koeken, in de kiosk achter de balie. De klompen dreef weer vult voor jou, de rochten vol daar binnen. Blikfabriek en Godens, de wereld heel verzinnen. Mijn koer dan weer op stap, naar de barca of naar Twiggy. Een hapje en een hap, hier wie naar Jan de Tat. Op de veiling snijdt de joen, daar keuren ze in het roer. Hier is even binnen, jaren naar de film en de leefde die weer vol. Wie komen mij de trein, op de rond van de Westreind. Jongen, waarom in het dier, dat mag het dus bij vlieg. Wie komen mij de trein, op de rond van de Westreind. Jongen, waarom in het dier, dat mag het dus bij vlieg. Geef me
uit het dorp, wie gaat door het hele land. In de auto, op de fiets en tekken in de hand. Oh, die zijn er wat godden, wie gaan naar Hinderbeke. Waar het laatste ijs, daar wie uit bovenvrouw zeker. Zal maar leven in de kule, de Parklaan en door de hoek. Die hebben mooie verhalen, waar een prachtig boek. Dit is een greep uit de historie, het leeft mij nog in volle glorie. Al deze namen matje witte, en wie zullen ze nooit weer vergeten. Want die komen mij de trein, op de rond van de Westrein. Jongen, waarom in de tijd, dat mag er dus wel blijven. Die komen mij de trein, op de rond van de Westrein. Jongen, waarom in de tijd, en dat mag er dus wel blijven. Dank u wel. Bedankt aan Atlantica, dit was bastaardig mooi. Och heren, maar Sjen, wat komt er aan? Het koe de brandweer wel wezen. Och heren. Ja, ik kreeg even een brandweertje Wat zullen je? Nou, ik ben hier van de brandweer. Ik moet even een brandje blussen. Maar er is helemaal geen brand. Is er geen brand? Nee, wist niet. Nou, dan moet je even luchtje vertellen. Ik wil net van niks jongen, hè? Daar hou ik ik, niet van, hè? ik zal even Sjen nog een vrienden kennen. Ja, erg genoeg. Ja, nee, daar ga ik een hekel aan. Hij heeft verder een mooi verhaal. Zal je nou dat binnen? Verhaal genoeg. Dat ben, ja, je komt alle dagen zien, hè? Nou, als man mijn microfoon maar pakken, dan mag maar een hoe haar. Ik ga net vaak zulke jonge dames van mij horen. Dat vind ik wel even mooi, hè? Ja. Dat blust lekker, hè? Ja, dat mist het. Nee, dat is ik zo. Nee, ja, ik ben met de Turbo. Ik ben Jan Turbo. Ik Ja. ben de voorverkenner blusser. Dat wil dit zeggen. Ik ga eerst in het zien als de brand eruit shirt. Liek het goed, dan doe ik het linnen met mijn eigen water. En kan ik het net doen, dan haal ik mijn collega's erbij. Nou, je weet het wel, dat moet wat gebeuren. Hè? Precies. Ja. Heel veel succes. Ja, dankjewel. Wie doe je het best? Oh, ik ga zo naar in de bos. Je weet er zo net bij het bij Hellimatten, hè? Ja, ik ga dan de eer om even hier te staan. Als, tenminste, dan kom ik nou achter, wie had geen brand. Nou, dan wil ik wel graag even uitlezen hoe dit al hier werkt. Het apparaatje, het wil trouwens ik even uit, want dat heel veel. Ja, ik zag al zei, ik ben een voorverkender blusser. We gaan rangen en standen bij de brandweer. En hoe kun je ook de rang herkennen, de rang van de brandweerman? Onder de bies, dames en heren, de gele bies. Wat breder bies, wat hoger in rang. Ik heb hier naar de breedste bies. De burgemeester had de heegste. Maar ja, die scoor ik er wel terug. En dan meisje je van al die dingen van die, ja, dat kom je uit zien. Er komt een mevrouw, dingen die er omheen zitten, ga kijk. Er komt een mevrouw bij mij, of die belt het op, laat je zo zeggen. Heel al in paniek. Mijn kat zit in de BM en die kan ik net uitkrijgen. Kan je ook helpen? Ja, als je dan ben ik voort in functie, hè. Dat ik het apparaat pakt, ik ben er heen vleen. Ik ga de zaak even oorzien en ik weet dat je een beetje vuil kreeg. Maar wie een hege BM, ongeveer zou dat ding daar. En daar zit een kat, die moeten wij. Nou, we leven in een tijd van, we moeten eerst vergaderen en praten voor we een werk beginnen. Dat ik ben naar de kat takkelom en ik ga met de kat praten. Ik zeg, kat. Ja, ik kom moeilijk hinder zitten, want wie een kat? Ik zeg, kat, doe eerst die beter uit die zakje letten, want als Jan Turbo die zakje let, dat zak is vreemd. Hij sjocht me aan, als moeder zei, let die zelf mijn zakje. Toen had ik me mijn zakje letten. En dan sta je beneden bij zo'n BM en dan kun je zien de functie van Jan Turbo. Dan moet je beslissen. Ik moest beslissing nemen en dan, die kat moest erbij, dat is niet duidelijk. Dan moet ik op zo'n moment de kap erbij hebben, die had ik er altijd bij, maar dan mag ik hem even scherp zetten. Ik denk, ik kan die BM omzaaien. En die BM valt om, dan stoot er vreemd bij dat die kat er alleen nog in je bloed. Dus dan is de kat uit de BM. Maar, dan moet de BM er weer op, wat een werk. Toen had ik een zaak even oorzien. Ik ga mijn collega's opbellen, ik zeg, kom even met de brandweerauto. De man ben kam, ik zei even in je slang uitrollen en dan spuit hem heen, onder de kat. En zat de slang, kleer weer, de spuit onder de kat, ik zei, volle druk.
Hij jou nog nooit zien hoe gauw het die kat los van de BMW. We hebben even Sudderen litten. Maar je moet eigenlijk weten waar we mee bezig waren. Toen zei die mevrouw, ik wil de kat graag beneden hakken. Ik zei, de drukker aan. Hij jou nog nooit zien hoe gauw die kat naar beneden kan. Maar de laatste 4 meter gaan we toch nog even druk, jongen, want je wil net had dat ding plet, hè? Oh, wat wie die mevrouw dankbaar dat die kat er weer weer. Ze zei, ik ga er wat onder de kwark, boom, er een broek voor mij. Ik zei, natuurlijk, mevrouw, wie nog net sneu. Nou, we hadden flessen leegmaken. We gingen weer op hoezen, nou, we zelf voort. Achteruit, jammer. Riet de chauffeur van de brandweer de kat naar daar. Dat achteruit hier de batterie in de been blijft blijven. Maar ja, dat ga je een keer. Fijn dat we eerst even winnen. Ik zal weer verder. Oh, dames. Ik zou je maar mij hebben wel in mijn bluswerk. Hartstikke mooi. Wij zijn alweer aan het einde gekomen van deze uitsturing. Wie vond een bastaardig leuke uitsturing? Womp nog een keer weer omzien. 16 juni, jij wat zien op TV Friesland. En wie zei de muistreden? Wie moeten morgen maar wedden even in de wedstrijdje. Manamana. Even sluiten. Maar wat een fenomenale uitzending, Joert. Geweldig. Jongen! Ja, maar ze hier nog zitten, jongen. Ik bedoel, ik ben nog ouder dan die ben. Ja, maar wat wordt ouder, Joert? Ik weer op een hakken nam. Verschrikkelijk. Dat is het kerst van deze prachtige meubels net zeggen. Nee, deze meubels daar hebben we mazzel mee. Dat we dus een heel bekaptekje doen. Dat we dus een broek aan mij. Nou, en gaan ik zo'n meisken. Dat we die meisken dan in die scootmobieltjes, wat die verhandelen. Die hier een Viagra Light in de handel. Viagra, en wat is dat? Wat werd dat voor? Viagra Light, dat broeken ze in Bruggelenkamp. Dan sodemieteren ze net van de kooi en dan miegen ze net door de toffels. Maar het staat wel mooi in een zwembroek. Oh ja, ja, is.